Hallo de mensen van Dus David Games. Ik ben Kees. Ik ben verkouden. Ik pijn aan mijn keel. Ik pijn aan mijn kop. Het is zondag. Ik ben fucking lui. En ik moet niet veel praten van de dokter. En dit is Pokémon. En welkom bij deze nieuwe aflevering van Pokémon Platinum. Yeah! We zitten nog steeds in deze toren. Van torenheid. Ik heb mijn Pokémon's nog niet getraind. We moeten binnenkort een keer een afleveringetje doen. Of een keer voor de aflevering. Want je moet het voorstellen. Ik wil gastelijk en lauw. Wil ik beide in mijn team hebben. Vandaar dat ik zo zit van dat mensen denken. Oh, dat is die Kees. Met alleen die Roselia. En die Morferno. En die Gligar. Dan zeg ik mensen. Je kan mijn Gastly, bitch. En dan zit er zo van. Shit. Hoe de fuck doet hij dat? En dan zit ik zo van. Ja? Oké, hieronder lag ergens een item. Oh shit. Dit moet ik even. Oh wacht, hier staat nog op mijn trainer die ik nog niet bevocht heb. Nou, dan doen we dan deze aflevering eventjes. Oké, eerst doe je met Gligar. Doe je dan The Fork. Dan denk je, The Fork. Oké, en dan loop je hier toe. En dan kan je hier vechten met trainers. Ik moet mijn sorrel afshaken. Alsjeblieft, vecht met mij. Oké. Weet je, als mensen dat door aan mij vragen, alsjeblieft vecht met mij. Nou, dat is ook wel eens goed. What the fuck heb jij allemaal? Oh, je hebt een bonslies allemaal. Oh joh, dat zag er fucking vet uit. Hoe de fuck deed hij dat? Dat was het gewoon. Hij zit zo in die Pokémon. Het kwam allemaal hartje op. Hartje, harder. Oké, ik weet niet meer welk type bonslie is. Ik dacht een grondtype. Dat is mega drain. Doe je ding. Ik neem heel even een slok van me drinken. Dat is ook best wel lekker. En het was super effectief, zoals ik gedacht had. Oké, we moeten gast nog een keer laten evalueren. Alleen ik heb geen idee hoe je onze gast laat evalueren. Dus als jullie even in de comments willen achterlaten hoe ik gast kan laten evalueren, dank u wel. Mijn sorrow has been deepened. Ik weet niet eens wat sorrow is, maar het is dieper geworden. Dat is wat je zegt. Oké. Ik wil eigenlijk Nifty wel level up hebben. Dus Nifty, verdomme nou, weer een Pokémon. Wie ben jij? Ah, is het goed dat je een Gastly bent, strekkers de pijns. Hallo, ik ben Hunter. Ik wil eigenlijk bij je team, maar dat kan niet meer, want je hebt al Pokémon hier gevangen. Dan zit ik zo van, verdomme een Hunter. Want ja, ik wil echt een Hunter. Vind ik cool. Nou, dit is een jongen en een meisje volgens mij. Beurin. Het maakt geen verschil wie wij zijn. Als je Pokémon's bij je hebt, dan wil ik graag met jou vechten. Mijn Pokémon is een levendige één. Is een levendige Pokémon. Laat mij eens zien hoe levendig hij is. Oké, dan heb jij waarschijnlijk een Slowpoke. Want die is een lekker slow, maar niet levendig. Hij heeft gewoon een hooivork bij. What the fuck? Wedden, hè? Als ik hem versla, dan zit hij zo met zijn hooivork. Jongen, we komen dan! Ik heb een hooivork! En dan zit ik zo... Ah! Oké, we gaan ons eerst even onze Pokémon wisselen. We doen een gas voor Derp. Want, ja, dat doen we gewoon. En we doen even een Magpunch op die Ponyta. Want een Magpunch zorgt ervoor dat je echt door dat soort punch. Dus je zie je niet aankomen. Niemand ziet hem aankomen. Kijk hier. Zag hem niet aankomen. Is hij dood? Nee, natuurlijk niet. Maar hij doet een Flame Wheel. Oké. Ik was even na te denken. Was Durp niet ook een bug type? Maar die was geen bug type. Oké, het enige nadeel van Nifty is dat. Hij is een hele sterke Pokémon. Maar hij heeft niet zoveel verdediging. Dus ja. Ik weet niet wat ik daarmee wil zeggen. Maar het is gewoon wat minder. Hij doet nog even slash. En he dead. Oké, dan kan alleen die Ponyta nog een aanval doen. En ik heb zo'n idee dat het Fire Spin of Flame Wheel of welke dat ook is waarschijnlijk gaat worden. Oh, het wordt stomp. Stomme stomp. Gaat een beetje stomp mij stompen. Ik stomp jou, jij stompt mij. We stompen elkaar, we zijn blij. Ja! Yeah! Ik merk nou dat mijn stem... echt helemaal niet goed bezig is. Ik zit echt elke keer als ik praat met pijn. Maar zoveel heb ik voor jullie over dat ik een keer een mooie Pokémon aflevering kan maken. Oké. Derp krijgt weer XP. Iedereen krijgt XP. Iedereen is blij. Je hebt veel giddy up and go in you. Wel, ben jij niet die levendige persoon? Nou, ik ben best wel levendig. Nou, niet op zondag. Kijk, als jullie me dan zo zien, dan ben ik niet zo levendig. Maar andere dagen wellicht wel. Even zien. Volgens mij... als ik het niet verkeerd had, zei iemand dat je dan zo kon. Ja, opdonderen Gastly. Hey, ik ben Gastly. Jij hebt me nog nooit gezien. En daarom ben ik nou Gastly. Nou Gastly, opdonderen. Ik heb je al zo vaak gezien. Ik mag je niet. Ja, er is ook de volk. Oh nee, je kan hem niet zien. Waar ben je Gastly? Waar ben je?
Ik probeer te runnen. Oké, ik probeer te runnen zonder te kijken. Oké, mijn muis dan hierna. Oh god. Wacht maar. Nee. Fuck that. Run, hup, weg. Got away safely. Goeie. Oké, als het goed is. Ja. Ik heb een revive gevonden. Menen we dit serieus, een revive? Daar heb ik dus helemaal niks aan. Dat is echt het item. Maar gewoon, die had ik gewoon niet nodig. Oké, jongen. Oh, jongen. Oh, weer een Pokémon. Oké, wacht. Het is een Gastly. Sinds wanneer hebben ze hier Zubat? Ik zit echt zo van, hè? Zubat? Hier? In deze tijd, in deze plek? Wojo! Maar schijnbaar hebben ze hier ook Zubat, ja. Nou kunnen we eindelijk uit hier. Kom, yes, we zijn weg. We hebben gehyped. Oké, we gaan nou naar... naar hier naar boven toe of zo. En dan gaan we daar tegen nieuwe mensen vechten en zo. En dan... En zo. Wil je even je Pokémon's helen? Ja, dat wil ik. Ja, ik kan dat niet meedoen. Als ik het mee had kunnen doen, dan stond ik nou waarschijnlijk op het Eurovisie Songfestival van Nederland. Als iedereen zo. En nu voor Nederland! Kees met het Pokémon Center deurtje! Zeg ik zo. Tu. Ik krijg 0 punten. Maar dat maakt niet uit. No one cares. Het gaat om het idee dat ik dan meedoe. Oké, route 210. Hier kan je alleen naar boven als je fietsje zo gebruikt. Deze mensen willen alleen vechten in de morgen volgens mij. Zie je? Die denken van, middag, nou wil ik niet vechten. Serieus, als s'morgens is, dan willen ze vechten. Dus als je ermee wil vechten, moet je s'morgens vroeg en vroeg opstaan. Dan zit je van, ja, ik sta vandaag op, want ik wil met die trainer vechten. Oké, ik zeg, nee, gras moet wel getraind worden. Deze mensen hebben altijd ponytails volgens mij. Ja, wat heb je te zeggen? Ik laat me zien hoe ik heb gebond met mijn dochter. Daar hoef je niks van te weten, meneer. Ik bedoel, allemaal leuk. Uw dochter ziet er redelijk uit, volgens mij. Maar hoe u bond met uw dochter, I'm not interested. Ik kan lui doen als ik mijn Pokémon's weer uit heb. I don't know. I don't care. Don't mind me. Staat hier weer met zijn hooivork, hè? Dan komt het heel bedreigend door van de... Jij wilt vechten? Ik heb een hooivork. Just throwing it out there. Ik heb een hooivork. Oké, we gaan sowieso even gras switchen. Want ik weet, als ik gras niet switch, dan is gras dood. En dan zit ik zo van, das pech, gras weg. Eerst schakelen we de Rapidash uit. Dat is cool. Kijk, ja, Ponyta. Sorry. Dan heb je Rapidash, dus gewoon... Nou, hoeveel doet een merkpunch op een Rapidash? Niet al te veel. Een Amber. Dat doet als het goed is ook niet al te veel. Nope. Want onze goede vriend Durp is de tank. Slash doe je op die. En dan doe ik nog een merkpunch op die. En is alles... Oh. Dat is alles goed. En dan even de slash. En... Waar is Rapidash? Zag je niet Rapidash? Ik zag geen Rapidash. Gras, XP, Nifty XP, Durp XP, iedereen XP, iedereen blij, iedereen gay. Oké, ja, dat doet echt weer helemaal niks. Oké, dan doe ik hier een Mag Punch, dan kan ik eens even zien wat het meeste damage doet. De Mag Punch of de Slash, volgens mij de Mag Punch. Nee, hij stelt volgens mij evenveel damage, denk ik. Weet niet zeker, denk ik. Yeah. Nog 2 levels en hij evolueert in een Infernape. En Durp nog heel veel levels en dan moet hij zo'n nachtklauw hebben. En dan evolueert hij in een Durpina. Parent en child krachten konden niet de job finishen. Oh nee! Ja, inderdaad. Damn, yes. Wat is dit? Voor een huisje. Oké, huisje, wat doen jullie? Hallo huisje. Welkom! Dit is mijn plek, mijn place is mijn, wacht, deze plek is mijn pride en genotschap. I don't know. Het staat er, oké. Oh, ze serveert zo, en ze heeft zo 2 pokeballen, maar ze heeft 1 Pokémon. Er is hier iets niet right. Met je Clefairy. Hallo, ik ben Clefairy. Ik ben roze en ik ben gay. Kijk mij dan.
Oké, Clefairy, we laten jouw kans kennis maken met Nifter! En ze nift zo. Dan gaan we even wakker maken. Wakker worden, wakker worden, wakker worden, wakker worden. Jongen, ik ben al wakker. Rustig maar. Rustig, Clefairy. Ja, doe dat eens even helemaal heel rustig. Als jij het niet rustig doet, dan doe ik nog een Mac Punch in je face. Terwijl je dood bent. Dan zit je ook. Maar de pijn. Ja, dat doet inderdaad pijn. Bitch. Ja, en dan ging Clefairy. Ha, Katty. Als ik verlies, dan doe ik wel heel hard lachen. Is dat niet heel gek? Ja, dat is best wel gek. Ik heb meestal als ik verlies, dan zit ik niet zo van, hey, ik heb verloren. Zo van, ik heb mijn hele examen gefaald. Yes, ik heb examen gefaald. Nee, dat doe je niet. Dan ben je gewoon niet blij. Gewoon, ik heb mijn examen gehad niet gehaald. Wat verkoop jij? Oh, heb je, wat wil je hebben? We hebben natuurlijk alleen maar moemelk. Nee, ik hoef geen moemelk. Op donder met je melk. Ja, ga ze eerst nog over praten van. Dan zeggen ze, wil je moemelk kopen? Zeg ik, nee. Zeggen, ja, maar moemelk is wel heel goed voor je, hè? Ik zeg, nee. Ja, maar we hebben nummer 1 moemelk in de wereld. Ja, maar ik wil geen moemelk. Op donder met je moemelk. Rody Traveler. Ja, de Rody Customers. Oh ja, iets maar Rody. Jongste, heb jij misschien de Psyduck erbuiten gezien? Psyduck zijn Pokémon en die hebben chronische hoofdpijn. Ik ben bang dat we moeten wachten totdat ze beter worden. Wacht eens even. Ik ben één ding helemaal vergeten. Ik kan hier een nieuwe Pokémon vangen. Oh, mijn game lijkt. Oké, wie gaan we vangen? Oké, wie is het? Wie is dit? Wat hoor ik? Is Staravia! Yes! Dan denk je, oké, zwaar op yes. Als we geen Pokémon vinden die kan vliegen, dan hebben we dus geen Pokémon die kan vliegen. Dus moeten alles lopen. En dan heb ik geen zin. Duurt te lang en zo. Oké, Nifty, jij gooit een hoeveel Pokémon's hebben. Oh, we hebben wel Great Balls. Ik weet helemaal niet hoe ik aan zoveel Great Balls kom. Maar ik heb er gewoon heel veel. Kijk, zo heb je zo'n grote ballen. Ja, heb ik gewoon. Bam! We hebben een Staravia! Die we niet gaan trainen. Maar wij hebben gewoon zo van. Ja, we hebben Staravia. Ja, wat ga je ermee doen dan? Ja, mijn box zaten. Staravia noemen we. Vlieg. Kut. Nee. Vlieger. Het is een mooie vlieger. Kijk, de mooie vlieger. Waar? Ik bedoel V-L-I-G-E-R. Hoppa, vlieger. En we hebben een nieuwe Pokémon gaan vliegen. Nou, jij wilt vast nog wel vechten. Ik ben een rookie breeder. Oh nee, niet meer zo'n broeder. Die gaat allemaal Pokémon's broeden. En mij te irriteren dat ze dan 6 Pokémon's hebben. Van, hey, kijk, ik heb 6 Pokémon's. Gaan ze me allemaal bevechten. Het zijn allemaal kut Pokémon's. Oh, wacht, heb je er maar 2? Amber, ja, maar 2. Die wil ik in mijn team. Die is cool. Die wil ik in mijn andere game ook. Die is zo awesome. Die zie hem kijken. Hij zegt gewoon, mijn Magpie. Ik heb een tumor op mijn hoofd. Maar dat maakt niet uit dat ik ben Magpie. Dan mag het, weet je. Want Magpie mag dat ook. Magpie mag gewoon een tumor op zijn hoofd hebben. Want het is Magpie. Kijk hem aan. Ik bedoel, daar kan je niet tegen zeggen van, ik vind eigenlijk geen coole Pokémon. Holy kut. Dat deed damage. Maar ik heb Slash. En dat doet ook damage. Wacht, nog een keer. Doe deze quick attack. Weg toch? Toch? Ja, goed zo. Hup, weg. Als je nou ook nog een Elekid hebt, dan zit ik helemaal van. Zit ik zo helemaal. Oh, je hebt een Togepi. Op dan een beetje Togepi. Ik ben Togepi, ik ben een normaal Pokémon. Maar ik kan Metronoom, dus ik kan ook anderen aanvallen. Ja, op dan een beetje Togepi. Kut Pokémon. Ik zweer, ik vind Togepi echt een domme Pokémon. Echt gewoon, the fuck. Wie wil er nou een Togepi in zijn team? Kijk hem. Idiotie! Zo kijk die. Ja, Togepi. Neem maar een Mac Punch to the face. En dan ben je weg. Zo gaat het met Togepi tegenwoordig. Heb je een Togepi? Leuk. Oh, dan ging je Togepi. Jammer. Nifty kreeg SP. Player heeft de Amber verslagen. Ja, het is waar. Ik ben nog steeds een rookie. Het is dus een rookie. En ze heeft mogelijk, als ze naar bed gaat, geen broekie. En hier is weer een nieuwe route. En weet je wat dat betekent als het weer een nieuwe route is? Nieuwe Pokémon. Wie ben je? Je bent een Lickitung. Die zijn... Ja. Lickitung. Ik ga hem wel vangen. Want volgens mij is het best wel zeldzaam om die tegen te komen. Maar is het dus zo van... Lickitung.
Ik bedoel, het is niet heel speciaal. Als je niet door een flame wil doodgaat, dan mag je bij mijn team, jongen. Oh, is. Hij is een zieke tank, jongen. Zie eens hoeveel damage die gozer opvangt. Kom, kabam, even een flame wieltje. Oh, blik dan. Ik vang even een flame wiel op. Oh, wacht, dat is natuurlijk omdat het regent. Doet mijn vlammen aanvallen wat minder. Als er nou een critical hit is, ja, dan baalt hij. Nee, is geen. Shit, dat staat in de fik. Ja, ik wist dat het ging gebeuren. Knock off. Oh nee! Heb ik een item bij me? Nee, gelukkig. Knock off is een aanval. Als je dan een item bij je hebt, dan werkt het item. Die wordt er dan gewoon afgeslagen. En dan ben je gewoon je item kwijt. Zo, dus je hebt een mooie item case. Dus zo. Ja! Yeah! En dan doe je zo. Knock off, weg met je item. Dus ik zeg gewoon, verdomme nou. Dit is één keer zo van. Dan niet eens eentje van. Gewoon. Zo van. Ik gooi een Pokéball. Dus. Weg. Regen continues to fall. When the rain starts to fall. Oké, nog een great ball. Gooien. Lickitung, je weet dat je jezelf nou dood maakt, hè. Ik vind eigenlijk zo, als je Pokémon's dood maakt, ja, dat je eigenlijk gewoon dan ze moet kunnen vangen. Is dat niet heel logisch als je Pokémon dood is, dat je hem dan kan vangen? Ligt hij dood op de grond, geen weerstand, dan kan je hem toch vangen? Maar nee, dat vinden ze bij dit spel niet. Zeg dit spel, nee, dat vinden we niet. Vind jij dat, Kees? Ja, wij vinden dat niet. Ik kan er één keer. Ja, laatste kan Lickitung. Ja, dat was hem. Ik doe skippen. Daar ging je Lickitung. Of misschien heb je nog een kant. Ja, daar ging je Lickitung. XP voor Kees. Oké, mensen van Dus David Games. Bedankt voor het kijken naar deze aflevering van Pokémon Platinum. Het was aflevering 26. Echt bedankt voor het kijken. Wil je me op Skype toevoegen? Een keer een leuk praatje met me maken. Ik doe alleen chatten. Ik bel niet. Heel veel mensen willen met me bellen. En vragen of ze een aflevering mogen. Of ze in de Kingdom mogen. Hoe je Pokémon moet spelen. Hoe je Pokémon moet spelen kan je wel aan me vragen. Alleen soms leg ik dat uit. Maar in ieder geval, voeg me gewoon even toe op Skype. Je kan me ook abonneren op mijn YouTube kanaal, die staat ook hieronder in de beschrijving. Je kan ook eens een mail naar me sturen, staat hieronder ook in de beschrijving. En je kan ook naar mijn Twitter, staat ook in de beschrijving. Mocht je fanmail willen opsturen, net zoals... ik had hier ooit coole fanmail liggen. Ja, ik heb laatst mijn kamer dus opgeruimd. Toen was mijn fanmail dus ergens weg en zo. Maar in ieder geval, wil jij coole fanmail opsturen naar mij om in een aflevering te komen waar een fanmail komt? Dan denk ik wel, oh, dat wil ik wel. Nou, dan moet je even mijn adres vragen op mijn Twitter, mijn YouTube, mijn mailen, I don't care, Skype. En dan geef ik je mijn adres en dan kan je fanmail opsturen. Doe even een duimpje omhoog, plaats even een reactie en ik zeg jullie later. Later! Wacht even koelen. Later! Yeah.